Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Jawel, we zijn weer los bij de campagne voor de Frieske Top 100. Een week lang gaan we erop uit met al die Frieske artiesten. We komen wat je u net verwacht je en we jongen. Joet, maar Griet, hast er zin hoor? Ja, natuurlijk hebben we er zin in. Griet heeft er altijd zin hoor, ons jongen dan hè. Hoe dan ook, blijf stemmen op de Frieske Top 100 en geniet je van uw programma. De Frieske Top 100. Ik ben in Langwar, dat is het plak waar we beginnen. We zitten op de Appelhof en we moeten wezen op de Appelhof 33. Dit is 31, werd ik nou voorbij in. En dan komen we hier op 33. En dan moet ik contact te krijgen met Bene en Harmke Bles. We hebben een bel. En als je een bel hebben, dan heb je kans dat er een hier op een docht. Dag Bene, ik ben Geert. Ja, goeiedag. Ja, Jan in Hoorn. Ja, hartstikke leuk. Waar is Harmke? Heeft hij even op heli? Ze komt er direct aan. Maar ze zit op een wc. Nou ja. De Frieske Top 100. Nee, ik hier wel terug aan komen zo. Waarom? Nou ja, ik kan wel tanken. Dat kun je wel denken. En wat bracht hij aan het tank? Mijn zuster hier wat en die moest je wezen. Oh, die is kwaadzuster. Wacht even, is dat Sipi? Ja. En wat het Sipi nou zijn zijn, dat stou tanks, dat stou wist dat ik hier Joet kom. Dat je niet door de auto komt, dus zou ik een cadeautje brengen. En dan begin ik altijd te tanken. Meer zet, joh. Ja. En dat doen we natuurlijk net zomaar, want Sipi, er is een feest, komt er aan. Ja, Wat voor feest? ze zijn na 55 getrouwd. 55 jaar trouwens. Ja. En het iedereen helpt dat, maar zij en al. Oh, dat vind ik even. Hé, de sissen hebben. Harmke. Dus 55 jaar trouwd. Ja, takkenwikken, ja. Oh, jongen, heimelijk feest. Dat zo al, maar dan kun je eens een kink in de kabel Wat komen. hebben we nou dan? Nou, bijna net helemaal 100%. Dus dan maar we even al wacht je. Het per onderzoek, maar En, dat is jou nou weer. Ja, dat is jammer, maar dat doen we al eerst. En dan zullen we takken meer wel bij je. Stel je mat een Frieske muziek. Ik zou van de hoenekop. Griet Wiersma, De Hoenekop, Pieter Wilkes, Iris Kroes, Vocal Roses Marcel en Smit, Green Tosk. De Frieske Top 100. Ja, maar ik zou er wel aankomen. Ja? Wie komt er aan? Wacht even. Oh, wacht even. Oh, er komt wat aan. Er komt dus komt dus wat zwaan hoor. Die heeft zo'n prachtig haar. Ja, ze heeft wel jaren voor u zo. Sprekend de hoenekoffies, hè? Ja, werkelijk. Nee, maar Goedemorgen. maar Griet Fries gehinderd. Frieske hier. Ja, dat mag Sterker, wel op nummer 1 ja, maar, en sterker, dat komt het nummer 1. Ja, dat kan voor mij wel op nummer 1. Ja, we zijn binnen bij Harmke en Bene Bles hier in Langwar. Het fysiek wie je doet, of Griet wie is maar misschien Stairway to Heaven van Led Zeppelin, even jonge koer. Nou, dat slag het krek net, dus is de keus vallen op een oorliertje. En dat is Scootse Ziel en dat slag het wol. Speciaal voor de hele familie Bles hier in Langwar. Griet Wiersma en Scootse Zielen. Scootje zielen is min nog, la vierge en soms qua de wien. Mijn scootje en mijn wief en het helmhout zat tussen u zien. Als ik mijn scootje door Friesland weggaan, dan denk ik zo vaak, bleu die maar een steen. Scootje zielen is min nog, la vierge en soms qua de wien. Yeeha! En wij zijn op een jouwer. En daar maar we wezen, even een sjen bij, maar wij wezen bij Hanneke Kramer. Dus even sjen dat er een doorrieping gaat. Bist u Hanneke? Ik ben Hanneke. Juist, daar kom ik voor. Maar ik vreeg je wat dit al hier is. Dat is een steunhart. Een steunhart. Ja, dat rent hier in mijn buik en daar zit dan een gotje. Ja. En daar zit hij terug en dat rent dan helemaal naar het hart aan. En dit is die pomp en die houdt mij dus in leven. Wat een constructie. Ja. Maar wat een leven. Dat is soms wel eens moeilijk, ja. Ik sleep dus iedere keer Want dit 3,5 kilo mee. 3,5 kilo? Ja. Kist er net een Ik harttransplantatie. ben wakker op een lijst stond voor een harttransplantatie en twee keer ben ik eruit halen. De eerste keer toen ging het te goed, toen wiek het te goed voor. 2016 en vorig jaar. Toen stond ik weer een paar hierop en toen zeiden ze van nou, dat leeft niet. Wij zijn wel mooi de outro van de Frieske Top 100 campagne. En wij hebben zo nou en dan een verrassing voor wat meest. Toen zei Jitske, wat zei de stad nu eigenlijk? Nou, ik zei dat ik vond dat mijn mem dat eigenlijk wel verzinnen. Dan mag toch wel even zien om het hoekje zien wat er van die kleerst zit. Dat is uw eigen Griet. Griet Wiersma.
Normaal komt ze op een hinderhond in, maar dat is nog even op stal. Fries heel ja, goed. En Grietje voor dat jongen. Nou, hartstikke fijn. Speciaal een thuisconcert voor die. Nou, kom binnen. Dan komen wij binnen. Hanneke, even vragen, want we hebben keersen voor het boethuisbankje. Wat wie dat nou voor reden? Dat vond mijn mem altijd zo mooi en dat hebben we op een begrafenis van mijn mem hebben we dat spelen. Ja, dat komt dan altijd weer prachtig uit natuurlijk. En Griet, die zongt elke keer altijd nog eens een soort eerbetoon aan us Kobus, zei wij altijd, hè? Zij is Het boet, Maar als je een jaren bleef, hè? Dat Ja. hebben we me beloofd, hè? Ja, dat hebben we beloofd. Live vanuit de huiskamer van Hanneke Kramer op een jouwer. Griet Wiersma, maar die prachtige Wico's klassieker, het Boethuisbankje. Ik zocht nog dat bankje, daar efter de kei. Heel gewoon, zat die het erbij. Stie altijd rij, bij mannen bedeen. Het Boethuisbankje, het is er net meer. Ik moet hier wijzen op nummer 44, dan is dit 44. En dan heb ik Jan, Thijs, Klaasina en Marcel. Jan, Thijs, Klaasina en Marcel. En wij hebben namelijk van Trientje een mail gekregen. We zijn op stap voor de Frieske Top 100. Ja. We hebben artiesten bij, je wist het net weten, het gaat roegjoerd. En Trientje zei, dat wil ik ook en wel hierom. Nou, waarom? Nou, omdat ik aan het begin van het jaar ben ik geopereerd aan een goedaardige tumor. En die zit op de alvleesklier. Oei, dat is altijd wel spannend dan. Ja, en dat was heel spannend. En de band die kwam altijd bij me in het ziekenhuis in Leeuwarden. Ja. En toen zei ik, als er wat is, dan wil ik je bedanken. Dus hierbij wil ik ze bedanken. Hoe vinden we dat, Jan Thijs? Ja, hartstikke mooi. Hartstikke lief. Ja, dat is lief. Je hebt goed op gepast, hè? Ja, zeker. Ja, wij zijn altijd wel bij de in het ziekenhuis geweest, elke jongen wel. Toen Trientje in het ziekenhuis was, toen ben ik dus gewoon heb ik het eten klaargemaakt en zo. Alles. Kom eens even hier, zeg eens even wat ik van je mijn om af. Wat komt er onrennen, jongens? Ja, nee, echt hier. Ze is het echt, ze bestaat, ze bestaat. Griet is mooi, Griet is mooi. Hoi, Griet. Welkom. Ja, hartstikke mooi. Klaasina en Marcel en Jan Thijs en Trientje en de mem van Trientje. Ze zijn er echt al hier. De heidt net, want die hier even wat problemen met de gezondheid ook. Maar dat komt al hier goed, hopen wij. Nou, ik geef we er vanuit, hè. Dat is mooi. En nou we toch even over de heidt en mem van Trientje hebben. Die ben eigenlijk lier in het west voor het liedje wat Griet nou jongens wil. Want sjuch, wat er hier achter mij hinget. Dat is een prachtige klok. En liet Griet daar nou een liedje over hebben. Uw spaken zien klok. De spaken en beppen van Jim hebben de klok hier schonken. Mooier ken ik het net, maatje. Ja, ik net, maar Griet wel. Hier is ze, live, paken zien klok. Maar ja, we steen en tikken de laatste hier. En nu spaken die weer er net meer. De die joeg ja nacht en dij. Tik, tak en meer. Zas in levenswij. Tik, tak, maar ja, we steen en tikken de laatste keer. En nu spaken die weer er net meer. Van mij maar kwart. En nu spaken die weer er net meer. En nog langzaam. En nu spaken die weer er net meer. Maar de klok nog wel. Dankjewel. En dat die die alweer, de allereerste dag van de campagne voor de Frieske Top 100. We zijn al los en we hebben een prachtige dag, Griet. Geweldig mooi dag. En morgen ben we er weer. Dan geven wij Emiel van de Hoenekop op een pad. Verrassen we weer al die mensen. Ondertussen blijf stemmen voor de Frieske Top 100. www.friesketop100.nl. Tot morgen. Omroep Friesland, de Frieske Top 100.